Ja, het is, we zijn hartstikke blij. Net verwacht dat wij sowieso de grootste worden. En ja, zo'n zetels. Prima, geweldig. We zijn hartstikke blij. Je ging dit net verwachten, CCO? Nou, de BMS is toch een 8 zetels. En ik zei van nou, de tijden verhoor je wat. Het sentiment verhoort echt landelijk wel wat. En wij zijn net op een eiland in Noord-Friesland. Er komen nieuwe partijen. Het is net vanzelfsprekend dat je de grootste wordt. Je maakt er hut voor werk hier. En gelukkig hebben we dat ook niet. Ik in onze campagne, we zijn zichtbaar geweest. En dan kunnen de mensen gaan er hut aan werken. Dus dat is ook een verdienste van hun. Op welke programmapunten hij hem deze verkiezings won? Ik denk net uit op uiteindelijk een programmapunt. En ik denk gewoon het vertrouwen in de partij op zich. En wij wel een paar belangrijke punten zijn voor dat Maat Oors. Wij moeten in de nieuwe gemeente zitten we Oors besturen moeten. We moeten meer de dwarpende verantwoordelijkheid Jan. Dat houden we wel zijn, want zaak kind net op deze manier kunnen we net terug besturen. Maar er gaan meer partijen daarin. Dus we hebben wel een breed programma gewoon. Maar een heel goed programma vind ik zelf. Ja, je zei, ik weet net waar ik om begin, waar ik instap, maar dat het zijn einde gaat zoeken in de verkiezings? Het is, je kunt er haast boekels krijgen. Dus ja. Ja, maar luister, we moeten morgen even een afwaartje. Misschien komt er morgen nog te worden. Ik heb maar een peel ook. Dus dan moeten we een afwaartje. Nee, dan ging ik er alleen voor. Hè? Oh, dan zit de moederziel alleen nog zo kan zitten. Ja, maar het niks. Ik ken mijn mandje wel staan en ik zal zien dat ik een heel jaar het beste van mij zal. De CDA, het laatste stuk, komt er toch in één keer omheen. Hoe viel dat? Ja, maar kleren, dat is zo. En dat heb ik altijd wel gedacht van mensen die traditioneel stemmen, die zullen het ook wel weten. Maar ja, het is voor u wel een beetje... ja, we snappen het eigenlijk net, want we hebben een grote onvrede. Daarom ben wij erin stapt. En ik denk van ja, die mensen hier nu dan ook kiezen moeten. No? Maar ja, ik denk de opkomst is sowieso echt leeg. En ik denk van ik vanuit Dokkum, ik ben heel veel mensen met voetballen. Dus ik denk van... 10 achterban hek? Nou, dat weet ik niet dat het mijn achterban is, maar gewoon de opkomst weer heel leeg. Dus als dan, zoals ik al zei, de traditionele stemmers wel heen en de rest die vindt het wel Joko, ja, dan is er weinig om te doen. Maar toch, als toen mandjes zijn CDA, zo kunnen, FNP, daar willen wij gerust mee praten. Nou, let dat nou, 2 toppartijen wijzen hier. Ja, zeker, tuurlijk. We kunnen altijd even praten. Als ze in orde binnen, dan weet je te vinden. Dat is zo simpel als het weer. Waar vinden je elkaar dan op? Ja, dat weet ik niet. Dan moeten we zien wat voor u breekpunten zijn en voor hun. En dan kunnen we altijd zien dat we praten kunnen. Maar ik bedoel, de gerust moet eerst zien wat ze willen. En als ze naar uw stad willen, dan kunnen ze bij huis komen. Maar als er belt, dan is er. Als ik bel je en het lijkt goed, dan kunnen we er best wel eens op praten, ja. Helemaal goed. Hoe slept je vannacht? Ik sleep sowieso goed. Luister, wij binnen in mei opgerochten en in Kwartskof kwartiert. Zag eruit worden, 50 leden. En hier is dus ontvallen. En dan wil ik kijken, dat de zetel is van Pietje de Boer. Een vrouw die tegen grittig en die hier nog wel een zin in. Nou, helaas is ze overleden. Dus deze zetel is van Pietje de Boer. Hartstikke goed. Succes. Waar weet die tweede zit nog en waar weet zit aan tafel? Ja, dankjewel. Nou, super grutst natuurlijk. Hè. Ik bedoel, we zijn een tweede partij van Noord-Friesland. Een nieuwe gemeente, een nieuwe verkiezing, herindeling. Dus we zijn heel blij ermee. Het was even heel spannend. Het leek erop dat je misschien wel de grutste worden. Toen was het wel leek. Ja, nou, daar maak ik me nou net zo blij mee, want dat is een utopie wijzen. Want laten we eerlijk wijzen, van hen toen winnen er nog net zo volle stemmen telt. Maar toen hebben we even de leading gewoon. Ja. Nou weten we dus hoe het komt. Het CDA komt erin, Jim komt erin en dan ga ik het door het college. En dan moet er nog even 1 of 2 bij. Is het maar, wat is je voorkeur? Je hebt geen voorkeur. Ik bedoel, je krijgt pensioen, er zijn 2 partijen met jou zitten en 2 met 3. Ik bedoel, we moeten mijn er om tafel en gesprek voeren. Maar waar gaat jouw het naar uit? Nou ja, ik bedoel, hoe rol ik op mijn het nou uit? Ik bedoel, we hadden een mooie campagne, mijn kon dat vieren kennen. Een mooi debat hebben we voerd. Ja, maar in die debatten ga ik zien van waar wat verder van jou afstaan en waar wat dichterbij. Ja, maar dat zullen de tijd nog leren. Programma's zijn goed nice kwamen en dan hebben we het er even over. Jo, wie een zo'n leuke list onvoerde die zei werd het op stier en nu ben je van het ene moment op de oren bij de politicus. Nee, dat is helemaal net weer. Ik bedoel, het was van, ik ga net terug verspreken, maar ik bedoel, ik ben net de leading man. Ik bedoel, dit ben het CDA, die ben de gerust aan. Maar dat wil net zeggen dat Jim geen voorkeur had? Nee, maar ik kan wel bepaalde dingen nooit spreken. Maar ik vind eerst van, we moeten eerst mijn kon er op tafel. Geen zetels. Verloren campagne? Nee, want het was hartstikke leuk om te doen. En alles wat ik onderweg ben tegengekomen qua nieuwe dingen om te leren en zo, fantastisch. Nee. Alleen, het was wel leuk geweest als we 1 zetel hadden gehaald natuurlijk. Want nu, je bent om bepaalde redenen in de politiek gegaan. Je had een paar idealen. Blijven die in de coalitie overeind staan? Dat weet ik niet. Ik heb de politiek altijd al gevolgd, 2 jaar lang. Dus, en dat blijf ik ook gewoon doen. Dan zit ik in de kantine, zal ik maar zeggen.
op publieke tribune. En dat vind ik leuk, dus daar ga ik ook gewoon mee door. En stukjes over schrijven deed ik ook al iedere dag, dus daar ga ik ook gewoon mee door. Alleen ja, ik had graag natuurlijk bij vergaderingen gezeten waar geen publiek aanwezig is. Ja. Aan die tafel. Aan die tafel. En met 1 zetel kun je natuurlijk weinig voor elkaar brengen. Maar je kan zo nu en dan wel het verschil maken als je mensen nog een andere gedachten kunt brengen. Ja. Dan zei je maandag in het slotdebat al, we moeten maar even nuchter blijven. Eerst maar eens kijken of het gaat lukken. Hoe ga je nou vanavond naar huis toe? Ben je teleurgesteld? Huilend. Echt janken. Ja. Nee, kijk, ik bedoel, 1 zetel of niks. Dat was altijd natuurlijk al de inzet. Dus ja, het is niks geworden en dat is jammer. En het verandert in zoverre natuurlijk mijn leven niet ingrijpend dat ik nou... Nee, ik ga gewoon, met wat ik al deed ga ik gewoon door.